Ik ben hartstikke trots op die bouwers en die boeren. Altijd als ik in het buitenland kom, dan wordt mij gevraagd... Kunnen we jullie landbouwkennis hier in Noord-Afrika, in het Midden-Oosten, waar dan ook, gebruiken? Echt, de hele wereld kent dat. Maar dan verdienen die bedrijven het ook dat we niet suggereren dat als we even een wetje tikken, het probleem is opgelost. Daar is dit ingewikkeld voor. Dus het is een combinatie van regelgeving, van geld op korte termijn. Er is ook geld op korte termijn vrijgemaakt. Geld op lange termijn, jouw punt. En dan mag Nederland verwachten dat we op korte termijn met die korte termijn maatregelen komen. Maar dan mag Nederland ook verwachten dat we niet net doen alsof dat met een paar A4'tjes tekst verandert. Nee, die deel ik, maar laten we dan echt... Want dat gebeurt me nu echt, hè. Ik krijg nu elke dag mails waarin bedrijven zeggen... joh, wij moeten gewoon mensen laten gaan. Sterker nog, we hebben de eerste faillissementen bij de kop. En die mensen kunnen niet uitleggen dat je nog 2 weken wacht. Dat is 2 weken loon doorbetalen. Dat is 2 weken geen omzet, 2 weken geen nieuwe orders. En dat is, we zijn nu vanaf voor de vakantie, de grote zomervakantie, druk met stikstof. We zijn nu een tijdje druk met PFAS. Ja, het zal wel complex zijn, maar het is nog veel complexer als je mensen moet ontslaan. En de VVD zit in een enorm geloofwaardigheidsprobleem. Ja. Want die 130 kilometer die beloofd is aan de achterban, terug naar 100. Dan kun je zeggen, nou, het is voor het goede doel. Maar het is ook symboliek. En als je niet begrijpt wat je achterban vindt en wil, dan heb je een heel groot probleem. Okay. We gaan. Deze discussie wordt, denk ik, vervolgd. Aanstaande vrijdag is het trouwens de dag van de ondernemer. Ja. Ik denk dat jullie het hierover gaan hebben, vermoed ik zo. Weet je, de dag van de ondernemer is onze Valentijnsdag. Hè? Dus dan gaan we ook vieren dat die ondernemers.